Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben samen met Harm van Wijk van beleggen.com over een aantal actuele onderwerpen. En de eerste is inflatie. Donald Trump heeft zelf aangegeven dat hij eigenlijk verkozen is dankzij zijn inflatieverhaal. Hij heeft aangegeven, de inflatie is ongelooflijk hoog in Amerika en ik ga hem omlaag brengen. De laatste dagen hoor je hem er niet meer over. De reden is, die inflatie is niet hoog in Amerika. Dat is gewoon een leugen geweest. De inflatie was hoog in Amerika, was niet alleen in Amerika, was in heel de wereld was de inflatie hoog. Dat kwam door de coronacrisis en het verloop daarvan. En vervolgens is Amerika de eerste geweest die inflatie daar omlaag kreeg. Maar Donald Trump die heeft gewoon constant gezegd, de inflatie is hoog, inflatie is hoog. En mensen hebben dat dus geloofd op een gegeven moment. Dat komt door de verzuiling in Amerika. Ja, als je alleen maar hoort dat de inflatie hoog is, dan ga je dat geloven. En de prijzen blijven hoog. Want als er inflatie is geweest, dan betekent het niet als de inflatie weg is dat de prijzen omlaag gaan. Nee, die prijzen blijven dan hoog. Dus mensen hebben dat gezien en zijn van, ja, zie je wel, er is nog steeds inflatie. Nou, en de laatste dagen hoor je hem daar niet meer over, want... En er is dan een democratische senator of congreslid geweest, ik ben zijn naam even kwijt, die heeft aangegeven van ja, het is afleiding geweest. En die afleiding nu is dat ze Groenland gaan annexeren, Canada een 51ste staat maken, het Panama-kanaal annexeren. Dat is allemaal afleiding, omdat de Republikeinen nu bezig zijn met plannen maken om de belastingen te verlagen in Amerika. Niet voor iedereen, maar voor de rijke Amerikanen en de ondernemingen. En ze willen de lonen verhogen. En die lonen verhogen is dan wel voor iedereen. Nou, die twee dingen, die gaan inflatie juist verhogen. Dus de inflatie is nu laag en die gaat dus hoger worden als je dat soort dingen doet. Als mensen meer geld krijgen, gaan ze meer uitgeven, dan gaat die inflatie omhoog. Want ja, dan kan je meer kopen en dergelijke. Dus het is nu vooral een spel van afleiding. En ja, uiteindelijk, als ze het doorzet, als ze het erdoor krijgen, want een van de nadelen voor Trump is, het budget is niet omhoog gegaan, hè, niet zoveel als hij had willen doen. Ja, dan moet hij zelf dus het budget omhoog halen om dus straks die belastingverlaging voor elkaar te krijgen. Dat wilde hij niet, maar ja, daar moet je heel veel afleiden. Nou, wat is er nou meer afleiden dan je bondgenoten proberen land af te nemen? Dat is een behoorlijke afleiding, mag ik wel zeggen. Dus dat is dan slim gedaan. Aan de ene kant slim, aan de andere kant niemand neemt hem nog serieus. Maar dat is eventjes het punt. Nou is die inflatie dus wel een punt waar wij rekening mee moeten houden. Want ja, die kan dus omhoog. Harm, hoe hou jij rekening met een eventuele verhoging van de inflatie? Ja, kijk, ik denk dat voor een belangrijk deel de inflatie wordt veroorzaakt door het bijdrukken van geld. En dat zien we eigenlijk in verschillende landen. Ik ben recent in Thailand geweest en daar heb je dus briefjes van 1000. Nou is dat op zich nog niet zo heel erg schokkend. Ik ben recent ook even in Indonesië geweest en daar heb je een hele stapel briefjes van 100.000. Dat is ook nog niet zo schokkend, want waar ik nu ben, in Vietnam, daar heb je dus allemaal briefjes van 500.000. Dus het mooie is, ik ben dus nu met twee briefjes alweer miljonair. Dus zo snel kan het in ieder geval gewoon gaan. En dat zie je eigenlijk ook wel een beetje bij al die andere landen gebeuren. Ik zal anders eventjes mijn scherm eventjes delen. Want ik denk namelijk dat het voor een belangrijk deel te maken heeft met het feit dat de overheid veel meer geld uitgeeft dan er binnenkomt. Dat zie je hier bijvoorbeeld op de usdebtclock.org. Dat we dus structureel, en dat zie je eigenlijk ook hier, dat de schuld die loopt steeds verder op. Maar eigenlijk, misschien wel interessanter, is het begrotingstekort blijft gewoon groeien. En dan zie je dus eigenlijk ook met de Social Security liability, de Medicare, de unfunded liability. De gemiddelde inwoner in Amerika heeft 6 ton aan verplichtingen. En dat ten opzichte van 596, dus minder aan bezittingen. Dus per saldo heeft de Amerikaan gewoon een schuld. En dat geldt natuurlijk ook gewoon voor de Amerikaanse overheid. En wat je dan eigenlijk kan doen, is geld bijdrukken. Want hoe meer geld je bijdrukt, hoe minder het waard wordt. En dan kun je zeggen, oké, ik had nog 1 miljoen of 1,5 miljoen. Nou weet je, laat dat wisselgeld maar zitten. Dan kun je heel makkelijk je schulden afbetalen. En dat is eigenlijk wel, denk ik, wat de meeste overheden doen.
meer geld uitgeven dan er binnenkomt. Vervolgens een enorme staatsschuld. Hoe los je dat op? Nou, door heel veel geld bij te drukken, wat dan niks meer waard is. En dan kun je het gewoon vanuit je achterzak gewoon nog eventjes je schuld aflossen. Nou, dat zien we eigenlijk gebeuren. Ook als je kijkt, de staatsschuld ten opzichte van het totale inkomen. Op dit moment zo rond de 100% van het GDP, hè, van het bruto nationaal product van de Verenigde Staten staat. Nou, als je die lijn doortrekt, en ik weet, jij bent volgens mij ook wel een fan van technische analyse, Tom. Het begint linksonder, het eindigt rechtsboven. Ik weet niet of dit nou op korte termijn gaat veranderen. Op een gegeven moment zal denk ik wel de wal het schip gaan keren. Dat kan nog een tijdje duren. In Japan bijvoorbeeld zit je op 200% van het bruto nationaal product. Zolang die rente maar laag blijft, is er niet zo heel veel aan de hand. Maar stel dat je op een gegeven moment geen vertrouwen meer hebt in die dollar. En je wil op dat moment, omdat er gewoon een geldontwaarding is, 10% rente op die staatsschuld. Betekent dat je 10% van je bruto nationaal product moet wegbrengen aan rente. Dus dat gaat op een gegeven moment natuurlijk wel gewoon ja, zich wreken. En dan zie je eigenlijk ook dat mensen steeds meer gaan investeren. Bijvoorbeeld in, wat jij volgens mij ook bekend mee bent, in goud. Want goud kun je namelijk niet bijdrukken. En je ziet eigenlijk bij het goud, we hebben hier met de trade indicator een koopsignaal gehad. We staan inmiddels al zo'n 37% hoger ten opzichte van oktober 2023 toen het koopsignaal kwam. En het mooie is eigenlijk, want we zien dus nu een correctie, dat deze week, en de week is bijna om als we dit opnemen, dat er dus nu weer een re-entry staat. En dat betekent eigenlijk, er is voor de korte, middellange en lange termijn een stijgende trend waargenomen. En dat betekent eigenlijk dat de prijs van goud wellicht nog verder kan gaan oplopen. Dat heeft ook alles te maken, niet zozeer dat goud meer waard wordt, hè, want je kon in 1933 met 2 gouden tientjes, hè, 10 gulden, 4,52 euro een maatpak laten maken. En op dit moment kun je met 2 gouden tientjes, die nu 550 euro waard zijn, in Nederland nog steeds een maatpak laten maken. Overigens, hier in Vietnam kun je voor aanmerkelijk minder kun je een maatpak laten maken. Dus dat is ook in ieder geval wel een reden. Ik heb hier ook gewoon een maat overhemd laten maken. Dat is hier in ieder geval nog leuker om te doen. Maar je ziet dat de prijs van goud omhoog gaat. Niet de waarde van goud, want je kunt er nog net zoveel mee kopen. Huizen, kleding, et cetera, et cetera. Alleen de waarde van goud blijft hetzelfde. Alleen de prijs van goud loopt op, omdat uitgedrukt in funny money, in euro's, in dollars, in yens, in ponden en dergelijke, steeds minder waard wordt. Ja, en ja, ik wil eventjes bij zeggen, degene die onze video's vaker heeft gekeken, die hebben het al eerder gehoord. Maar hoe ik goud zie, is als spaargeld. Ik zou niet in goud speculeren, in fysiek goud. Dat lijkt me gewoon niet verstandig. Want dat is qua kosten ook niet handig. Daar heb je andere middelen voor om te speculeren in goud. Daar zou je bijvoorbeeld de goud-ETF voor kunnen gebruiken. Fysiek goud, fantastisch. Moet je ook hebben. Liefst op eigen naam. Dat is helemaal mooi. Of in eigen hand. Dat is natuurlijk ook een mogelijkheid. Maar ja, je huis is niet de Bank van Engeland. Dus dat is toch gevaarlijk om dat thuis te hebben. Dus daar zou je anders moeten regelen. Dat kan ook anders geregeld worden. Maar het is voor spaargeld, zeker spaargeld wat nog jaren te gaan heeft, is het verstandig om het in goud weg te zetten, omdat je dan geen last van inflatie hebt. Want natuurlijk, je krijgt rente op je bankrekening. Hartstikke leuk. Maar die rente op dit moment is tussen de 1 en 3%. De inflatie is 4 tot 6%. Want we hebben officieel in Nederland 4,1% inflatie. Ja, dat is officieel, maar officieel is het punt, wat berekenen ze? En ze doen het namelijk zo dat ze die berekening, daar gaan bepaalde dingen daaruit. Of die wordt veranderd, omdat dat niet zo leuk uitkomt voor wie dan ook. Dus reken maar op, als het 4,1 officieel is, dan is de echte inflatie 6%. Nou, je krijgt maar 1 tot 3% rente, dus je verliest gewoon geld. 100% zeker, je spaargeld verlies je geld op. Vandaar dat ik zeg, stop het in goud. Ik weet, er is een goudkoers, die fluctueert ook, maar op de lange termijn, en daar heb je spaargeld voor, blijft goud evenveel waard voor wat betreft wat je ervan kan kopen. Dus je hebt geen last van inflatie. En dan zeg ik wel bij op de lange termijn, omdat die prijs van goud, die goudkoers fluctueert. Nou, ik heb al vanaf eind jaren 90 goud in handen. Ik heb dan in 2011 heb ik dat verkocht en heb ik mijn huis ervan gekocht, mijn huidige huis. Vervolgens ben ik weer goud gaan kopen, heb ik het langzaam weer opgebouwd. En mijn conclusie is, het is inderdaad zo, goud blijft grosso modo
evenveel waard. Dus ja, dat is mooi voor spaargeld wat je hebt. Wil je gaan beleggen, ja, daar heb je ander geld voor nodig. Daar heb je speculatiegeld of beleggingsgeld voor nodig. Dat is niet sparen. Dus je hebt eerst spaargeld nodig. Twee delen. Je hebt één deel spaargeld in euro's nodig als je in Nederland woont, om een wasmachine te kunnen kopen. Hè. Dus je hebt een paar duizend euro heb je daadwerkelijk op een bankrekening staan. Niet meer dan dat. En de rest heb je op goudrekening. En heb je dan nog meer waarmee je zegt, kan ik risico mee lopen? Dan ga je daar wat anders mee doen. Aandelen kopen, optiehandelen, misschien onroerend goed, rights kopen, whatever. Dus dat kan dan allemaal. Dus vandaar, daar wil ik wel eventjes over zeggen over mijn idee over goud. Ik neem aan, Harm, dat jij daar grosso modo hetzelfde in staat. Ja, een van de belangrijkste dingen denk ik inderdaad gewoon zorgen dat je in ieder geval de inflatie bij kan benen. Hè, ik heb het vaker voorgerekend, zeg maar, dat gouden tientje wat in 1933 voor het laatst werd geslagen, toen voor 10 guldens omgerekend 4,52 euro, nu 550 euro. Dus dat betekent dat je per jaar ongeveer 5,2% inflatie hebt gehad. En dan kan Gerrit Salm, die kan dan zeggen, ja, dat is gevoelsinflatie. Maar wat jij zegt, hè, op het moment dat de huizenprijzen stijgen, gooi je dat uit het mandje. Op het moment dat de olieprijs stijgt, gooi je dat uit het mandje. Dus het enige wat ze nog erin houden, volgens mij, is een Commodore 64 computer. Want ja, die stijgt niet meer in prijs. Dus laten we dat dan gewoon meerekenen in het huishoudmandje. Ja, zo kan ik het natuurlijk ook voorrekenen dat er geen inflatie is. Maar in feite is het natuurlijk gewoon dat je gemiddeld 5%, 5,2% inflatie hebt. Als je nu rekening houdt met het feit dat je ongeveer 2,2% aan vermogensrendementheffing moet betalen, betekent dus dat je gewoon 7,4% rendement moet maken op je geld. Nou, de meeste particuliere beleggers doen dat niet zo, omdat ze nou niet echt heel succesvol zijn, omdat ze zich niet realiseren dat ze moeten opnemen tegen een team van professionals. Dus mijn idee is dan, ga het dan gewoon stoppen in vastgoed. En dan niet vastgoed wat je zelf beheert, want dan moet je ook het opnemen tegen de professionals. Nou, de professionals willen natuurlijk heel graag het vastgoed verkopen waar zij vanaf willen. Vervolgens moet je rekening houden dat je de goede huurders erin krijgt. Dat we daar niet een of andere wietplantage op de zolder gaan doen. Of zoals in Detroit, dat we dan geen huur gaan betalen, et cetera, et cetera. Gelukkig heeft Tom het wel voor elkaar dat in ieder geval de waarde is gestegen. Dus wat dat betreft maak ik me weinig zorgen over Tom. Maar de meeste mensen weten niet goed, ook met wet en regelgeving en dergelijke, hoe je dat goed moet managen. Dat zie je ook in de cijfers. Dat als je dus beursgenoteerd vastgoed neemt, hè, die REITs die jij noemt, hè, de Real Estate Investment Trusts, die overigens wettelijk verplicht zijn om 90% van de winst uit te keren in de vorm van dividend, dat je daar als Nederlandse belegger vrijwel belastingvrij van kunt profiteren. En een gemiddeld rendement vanaf 1972 van 12,6%. Dat is voldoende om daarmee de inflatie en de belasting te betalen en ook nog een stukje vermogensgroei te realiseren. En het mooie is, wij hebben het nu eigenlijk gewoon, want we hebben een keuze uit 194 verschillende REITs. Zo makkelijk gemaakt voor de mensen. Dus onderaan deze video zullen we ook even een link plaatsen. Dat je automatisch kunt beleggen in deze REITs die wij dus selecteren voor je. Zodat je volledig op de automatische piloot een hele breed gespreide portefeuille kunt gebruiken met verschillende REITs. En die REITs zijn zelf ook weer gespreid over verschillende panden. Hè? Residentieel vastgoed, kantoorpanden, ziekenhuizen, REITs die zich bezig met hypotheek, et cetera, et cetera. Dus je hebt een breed gespreide portefeuille. En traditioneel is vastgoed natuurlijk inderdaad iets wat heel goed de inflatie kan bijhouden. Dus, want we hebben huizen nodig, we hebben kantoren nodig, et cetera. Dus de huren worden ook vaak mee opgetrokken met de inflatie. Dus als je daar bang voor bent voor verdere inflatie, en ik denk dat je daar terecht bang voor mag zijn, als je realiseert dat het niet in ieder geval het enige land is wat ongelimiteerd geld kan bijdrukken, dat je op dat moment er verstandig aan doet om de koopkracht van je geld minimaal te behouden. Nou, dat wil ik eigenlijk beamen. Ik zal in de beschrijving van de video de link zetten waar ze meer informatie erover kunnen vinden. Harm, ik wil jou hartelijk danken voor je aanwezigheid deze week. En ik hoop je volgende week weer in het gesprek te mogen verwelkomen. Ja, nou, ik ben weer van de partij, dus ik vind het leuk. Dus graag tot volgende week. Hartstikke mooi, dankjewel. Houdoe. Oké, houdoe.